belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Tijdens een persconferentie heeft de overheid vanochtend nieuwe regels bekendgemaakt om de verspreiding van het coronavirus tegen te gaan. Vanaf maandag geldt Nederland als hoog risicogebied. En dat betekent dat iedereen voor zijn of haar komst naar Curaçao een PCR-test moet laten afnemen. Dat geldt ook voor mensen die al 2 keer zijn gevaccineerd. Daarnaast is na 3 dagen een antigeentest verplicht. Bezoekers die positief blijken te zijn, moeten minimaal 10 dagen in isolatie. Verder komen er op Curaçao meer controles bij evenementen en wordt opnieuw benadrukt zoveel mogelijk mondkapje op te hebben bij het bezoek van winkels en in de openbare ruimte. Volgens de laatste coronacijfers waren er gisteren op Curaçao 102 mensen besmet met het coronavirus. Daarmee zijn er voor het eerst in meer dan 2 maanden meer dan 100 mensen besmet. 2 maanden lang, sinds 12 mei, bleef het aantal besmettingen onder de 100 op Curaçao met als laagste punt 18 mensen op 5 juni. Op 7 juli ging het om nog 20 mensen die op dat moment besmet waren, maar een week later was dat dus gestegen tot boven de 100. Er liggen nog 3 mensen met een coronabesmetting in het ziekenhuis. Niemand ligt op de intensive care. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei em Aqualectra, ta honra de por servir e de contribuir ao bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Coração chiquinho no meio do mundo. Se a botar coração, nota importância, botar ela flow. A botar coração, botar-me em lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo ou chama 0800 0135. Junto, nós te contribui na melhor Curaçao. De Extra meldt dat een van de redenen waarom er de afgelopen tijd meer coronabesmettingen zijn, is terug te voeren tot een graduation party die vorige week in een nachtclub werd gehouden. Daar kwamen veel scholieren bij elkaar. Veel van hen waren niet gevaccineerd, maar er was alleen maar toegang mogelijk met een negatieve PCR-test. Toch zijn veel scholieren besmet geraakt. Volgens de krant hebben enkele ook hun ouders inmiddels besmet. Sommige scholieren die van plan waren op korte termijn naar Nederland te gaan voor hun studie, hebben deze reis moeten uitstellen vanwege de coronabesmetting. In Nederland is misdaadverslaggever Peter R. de Vries vandaag overleden nadat hij vorige week op straat werd neergeschoten. Die schietpartij leidde tot veel emotionele reacties. Ook het overlijden van de Vries heeft al veel emotionele reacties in Nederland losgemaakt. Vorige week, na de schietpartij, arresteerde de politie een 21-jarige man. Hij zou de vermoedelijke schutter zijn. Nederlandse communicatiebureau Castro Communicatie heeft een plan voor Punda opgesteld. Dit onder de naam Pact voor Punda. Castro Communicatie had hiervoor de opdracht gekregen van het Curaçaose Toerismebureau. Enkele belangrijke punten uit de Pact voor Punda is de komst van meer woningen, onder andere boven winkels, de sloop van Cinelandia en het verbouwen van het oude Plaza Hotel, meer aandacht voor de eigen geschiedenis en papiamento in de openbare ruimte en het aanstellen van een city manager die toeziet op de naleving van afspraken. Het aanpakken van autodiefstallen op Curaçao is nog steeds prioriteit van de politie. Gisteren werd een inval gedaan op een adres in de Savaan.
Daar heeft de man heel veel auto-onderdelen op zijn terrein. Enkele daarvan bleken te zijn gestolen. De man is gearresteerd en de zaak is verder in onderzoek. Het was een belangrijk onderwerp tijdens de laatste verkiezingen. De slechte situatie van de wegen op Curaçao. De nieuwe minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, Charles Cooper, heeft tegen de Extra gezegd dat het deze week is begonnen met het opknappen van de wegen. Zo worden eerst de grootste gaten met asfalt dichtgemaakt. Tegelijkertijd wordt er begonnen met een meer structurele aanpak van de wegen. Volgens Cooper zullen de automobilisten op Curaçao de veranderingen al vanaf deze week kunnen zien. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.